So this is what we're gonna do. We're gonna talk about some things. Yes. And I'm gonna keep looking at the camera to make sure that I look flawless. Yeah. Oh my god. Okay. Okay. You So there? Blooper 2. so mostly this is about grief, the poem I'm releasing on 28 Oh, okay. September. En waar het eigenlijk over gaat is dat mensen vastzitten in bepaalde situaties en zich niet weten los te kleven van maatschappelijke issues of maatschappelijke regels en dergelijke. Okay. En wat ik eigenlijk hiermee wil bereiken is dat we erover kunnen praten en dat we een soort van conversation starten erover. Want vaak genoeg wanneer je praat erover dan denken we van That's me. laten we niet. Ja, precies. Oké, laten we over die auto praten. Die auto is Ja, leuk. ja, heel leuk. Ze zijn fantastisch daarin. Ja. Ja. Maar We're good at that. what we're gonna start with is what creates a happy life, because everybody wants a happy life, and I think we all achieve or try to achieve a happy life, try to accomplish to live a happy life. So, what makes the perfect life? Did you just say perfect life? Yes. You just said perfect life. There is Yeah. no such thing as a perfect life. And yes, I said that. And yes, I'm a life coach, and I'm sorry, there is no such thing as a perfect Oh life. yeah, sorry. We should have started with that. Okay, this is Ruth Belfor. She's like a life coach. And that's one client that I never wanted to take, and he is forcing me to take him. But yeah. Yes, today she's gonna Yes. counsel me or treat me or advise me. She's gonna life coach me live on camera. So this is like a reality show. Okay, yeah, sorry. Anyways, yeah, Back to the question. What makes a perfect life? there is no such thing as a perfect life. A happy life, that's something completely else, something completely different. Maar daarvoor moeten we even 4 stappen terug doen. Okay. En jezelf vragen van, ben ik blij? Wat maakt me blij? Doe ik wat me blij maakt? Ja. En waarom doe ik niet wat me blij maakt? Misschien heb ik ze niet in volgorde gezet, maar Ja, maar dus ik snap het, want ik heb pas nog een conversation gehad met iemand die ik ken en ze was ook om jezelf, je eigen identiteit te bepalen, kan je Yes. echt ook die stappen nemen. En zeggen van, wat maakt me blij? Want Precies. zo leer je jezelf als het ware kennen. Precies. Wat maakt me happy? En jij noemt dat ook, maar je noemt dan ook, wat was die ene stap? Wat maakt me niet blij? nee, waarom doe ik niet wat me blij maakt? Ja, waarom doe ik niet wat me blij maakt? En ik denk dat dat een diepgaandere vraag is dan gewoon wat maakt me blij. Want Precies. vaak genoeg zitten we echt met wat maakt me blij, wat maakt me blij, wat maakt me blij, wat maakt me blij. En soms vind je het maar. Actually, denk je dat we vaker met de vraag zitten, wat maakt me ongelukkig? Wat maakt me boos? Dat zijn ook eigenlijk vragen die vragen zijn eigenlijk vragen die men vaak stelt. Weet je, bijvoorbeeld tijdens een interview zelfs, kort geleden, vroeg iemand me nog van, wat maakt je boos? En heel snel vind je antwoord daarop. Ja. Op het ogenblik wanneer je het tegenovergestelde gaat vragen. Ja. wat maakt je gelukkig? Dan zijn er momenten van, ik keek een keertje naar een interview van Gabrielle Union. En ze deed anger therapy mixed with a lot of other things. En tijdens het boksen zei de therapist van, name 10 things that make you, that piss you off. And she was like, and it was so easy. And then the therapist said, okay, name 10 things that make you happy. And she was like, fried rice and sugar. Yeah. Something like that. Woorden van gerekenstrekking. En het was een paar jaar geleden. And I saw that and I was like, whoa.
Parang blij. Ja, maar dat is best ook interessant, want ik heb onlangs een training gevolgd. Of niet een training, maar een korte inleiding tot het onderwerp kernkwadrant. Ik weet niet of je daarmee bekend bent. Ja. En dat onderwerp is ook heel interessant. Ik moet het natuurlijk nog verder gaan uitwerken. Maar dus daar in die workshop was het ook aangehaald van we kijken vaak niet genoeg niet naar onze positieve kernkwadranten, maar we kijken juist eens als we moeten kijken naar wat is een negatieve dingen van ons en we doen snel van dat is negatief. Precies. Dat moet ik verbeteren, maar wat Precies. positief is dan dat erkennen we nog niet. Heeft dat te maken met waarom mensen dan niet gelukkig kunnen zijn? Denk je dat? Ik weet het zeker. Ik weet het zeker. Kijk, ik hou heel veel van lezen, zoals je dat weet. Ja, maar vroeger. Ja, dan heb je 25.000 boeken en van die 25.000 heb ik misschien Hallo, ik heb nog gelezen. niet 25.000 boeken geschreven. Figure of speech. Nog niet. Figure of speech. Heb ik heel veel van ze gelezen. 75% misschien. En ik las een boek waarin een vrouw schreef. Ze waren op huwelijkscounseling, denk ik. Ja. Nee, het was een interview. En de journalist vroeg van, noem een paar dingen op van je man die je irriteren. En ze zei van, zo, ik moet echt nadenken. En de interview was van, jullie zijn al 20 jaar getrouwd. Ja. Hoe kan je niet direct opnoemen? En de antwoord, het bleef me bij. Ik was echt in die periode op soul searching. Dus ik zocht naar antwoorden. En daarin vond ik ook het zien van Gabrielle Union. En van haar kwam dat ook naar buiten of naar boven. En ze zei, ik heb me zo lang gefocust op alles van hem. Everything that actually makes me happy. Or happier than I already am. En het feit dat ik niet focus op de dingen die minder zijn, maakt dat hij zelf eraan gaat werken. Dus ik geloof dat wanneer je focust op de dingen die goed zijn, bijvoorbeeld I'm good at helping people, I'm good at writing short stories, or I'm good at everything else that I'm not good at, it falls into place. Ik weet niet als je me helemaal snapt, maar it falls into place. Het komt gewoon helemaal goed. Het is eigenlijk eerlijkheid. Eerlijkheid op elk gebied. Dus eerlijk zijn naar jezelf, eerlijk zijn naar andere mensen en eerlijk zijn. Eigenlijk eerlijk gewoon zijn. Gewoon eerlijk zijn. Want dan krijg je ook precies wat je wilt en precies wat je nodig hebt in het leven. Dus ik denk dat je daar naartoe kijkt. Ja. Nee, maar gewoon het feit dat je focust op alles wat goed gaat. Je hebt niet zeggen dat je ignore the negativity, but you're honest towards yourself. Oké, ik weet dat ik daarin niet goed ben, maar mijn focus is hierop. Oké, maar hoe kan je switchen van ik ga niet kijken naar het negatieve, maar ik ga kijken naar het positieve? Training? Maar welke training? Come on. Just like you train your body, actually. Just like you train your body, you train your mind. Ja. Nee, maar echt, letterlijk training. Het is automatisch. Letterlijk training. Maar wat train je precies? Want je denken. We zeggen vaak trainen. Maar wat train je precies? Want, je denken. Ja. Je denken. Letterlijk. Oké, vertel me. Hoe ziet je ideale dag eruit? In mijn kamer, opgesloten, mijn telefoon uit. Ik hoef niet naar het werk. Oh really? That's it, basically. Eigenlijk heb ik niet één ideale dag, omdat het verschilt van dag op dag. Okay. En ik leef eigenlijk niet volgens een bepaalde standaarden, of ik heb wel kernstandaarden, maar ook kernwaarden en kernnormen, maar ik leef dan eromheen, heb je dan een heleboel andere dingetjes die me ik maken en die me blij maken. Dus op dagbasis kan ik bepalen van vandaag ga ik dit doen en vandaag ga ik dat doen. Ik kan bijvoorbeeld een plan hebben om elke dag om vrijdag naar de stad te gaan. En vrijdag sta ik op en ik zeg van, Nara, je gaat niet. Dat ga ik niet. Maar het maakt jou blij. Ja. Dus je gaat niet de kant op
decide that doesn't make you happy. Precies. En it's a form of training. Je bent gevoelig naar de dingen die jij nodig hebt. Ja. En dat is precies wat wij nodig hebben. Bijvoorbeeld, ik ben iemand, op het ogenblik dat ik mijn dag start met mijn telefoon, I'm completely out of balance. Oké. Ik heb nodig dat ik mijn dag start zonder mijn telefoon, zonder social media. I need to start my Dus day. je maakt je telefoon uit wanneer je gaat slapen? Het is op silent. Oké. Het is op silent. Echt. Mijn telefoon is altijd op silent. Oh, that explains a lot. Yeah. Okay. Like, people call me and I'm like, Yeah. het yes. stoort me niet. Ik weet niet eens wat mijn ringtone is. Automatisme, maar dat ik bijvoorbeeld, ja, ik was in de medische wereld, ik ben nog steeds in de medische wereld. Ik zet het gewoon op vibrate. Alleen maar, ik weet gewoon automatisch dat het overgaat, maar goed. Sideline. People, this is 16? I don't know. I don't count. 15 years? We're too old. Yes, sorry. We're not talking about that. Maar ik kan niet starten met mijn telefoon. Ik moet mijn dag starten in de rust. Ja. Starten met dankzegging, starten met meditatie, starten met affirmations. Geen enkel invloed van buiten. Ik heb de eerste 30 minuten geen invloed nodig van buiten. En lukt het mij, vooral als er geen invloed van buiten zijn, bijvoorbeeld dat iemand komt aankloppen of dat iemand blijft bellen, aanhoudend blijft bellen, dan lukt het me ook en dan heb ik ook een veel rustigere dag en ik voel me ook gelukkiger die dag. Happiness is not something that you always have, you build it. Het is letterlijk training. Ik train mezelf elke dag om dat te doen, om op te staan, om ervoor te zorgen dat, weet je, I choose happiness, I choose positivity, I choose to think. Oké, maar dus als een life coach, dus dan heb je dan één persoon of een groep, ik weet niet precies, maar dat je mensen moet adviseren. Like, en hoe ze die training kunnen hebben. Als je nu dit verhaal vertelt aan mij en ik luister ernaar. Het hoeft niet, natuurlijk niet zo te zijn, maar like, mensen luisteren en ze zeggen van oké, misschien moet ik het ook in rust doen. Maar is dat dan de juiste manier? Want als ik bijvoorbeeld opsta, is het eerste dat ik pak is mijn telefoon. En niet om direct naar social media te gaan, maar echt gewoon om te kijken hoe laat is het? 1. Hoe lang kan ik nog slapen? Meestal lukt het niet hoor. Iemand is op. En dan daarna wat voor notificaties zijn er op dat moment binnen. Like, heb ik belangrijke dingen gemist? Zijn er dingen die ik moet antwoorden direct? Of zijn er gewoon lousje-berichten binnen die ik later op de dag kan beantwoorden? Dat soms niet beantwoord worden. Maar dus ja, en ik ga dan automatisch dan ook naar Facebook, naar Instagram om te kijken wat er allemaal is. En soms begin ik al op dat moment memes enzovoorts te sharen. En dat is like 1:30 in de ochtend. Weet je? En dan pas ben ik like ready om op te staan. En dat is mijn like een soort van meditatie, om het maar zo te noemen. Om echt wakker te zijn en echt goed de dag te starten. Is basically niet opspringen, gejaagd, dingen gaan doen. En ik heb mijn wekker ook altijd een uur of 2 voordat ik uit huis moet gaan. En daarna, weet je, dan heb ik ook weer hoeveel tijd heb ik nodig om te komen op mijn destination. Dus al die dingen zijn gecalculeerd. Dus een soort van mijn eigen time management is altijd zo geregeld. Dus, en als ik mensen dus nu moet gaan adviseren van hoe kun je dingen in kaart brengen, is het natuurlijk vertel mijn verhaal en hoe ik het doe. Maar dan kunnen mensen het interpreteren als oké, het lukt voor hem, dus het zal voor mij ook lukken. En dus daar wil ik naartoe. Hoe ga je daarmee om? Want, maar mijn verhaal is niet jouw verhaal. Nee, want je hebt bijvoorbeeld ook gezegd, ja, mijn verhaal is niet jouw verhaal. Het is mooi, maar je hebt ook bijvoorbeeld gezegd, je hebt naar video's gekeken op YouTube of whatever. En online dingen gezien en gelezen. En zo kunnen andere mensen natuurlijk ook online gaan en dingen lezen en dingen zien. En het toevoegen tot hun leven. En te zeggen van ja, het is gewerkt, het heeft gewerkt, dus ik ga het doen. Net als bijvoorbeeld het boek The Secret.
Yes, Mensen yes. hebben het gelezen en zeggen van nee, zo moet je leven. Dit zijn de regels. Weet je, dus net als de Bijbel, ze nemen het en dan nemen ze het Precies. letterlijk over. En zo elk heilig boek Mhm. enzovoort. En zo elke religie. Ze nemen het letterlijk over en dan passen ze alles toe zoals het daar staat. Maar is het wel iets voor jou? En dit is altijd mijn vraag. Hoe ga je daarmee om? Ten eerste, ik doe mijn uiterste best om geen advies te geven. Meer. En dat is echt letterlijk ook een training geweest. Dus Ja. dat is ook wat ik deed toen we echt advies geven. Maar ik ga dan echt weer terug en ik keer de spiegel weer om. Wat maakt jou gelukkig? Wat maakt jouw dag fijn? Wat maakt jouw dag fijn? Wat maakt dat het voor jou is van I'm happy today? Ja. Dus als het is voor jou dat jij die memes shared, I do enjoy those memes sometimes. They're dark, but um, het maakt jou gelukkig en Ja, it's okay. Jouw dag hoeft niet mijn dag te zijn. precies. Daarvoor startte ik mijn dag eigenlijk met exercise, Ja. which pumps me up for the whole day. Ja. Oké, mijn situaties hebben gemaakt dat ik 's avonds train. En Moet betekent dat dat ik dan niet meer gelukkig ben? Ik moet vinden wat me gelukkig maakt. Ik moet vinden wat... Voor mij is het belangrijk om rust te hebben, om clear te denken. Ja. Mijn werk, het demands het of niet. Dat ik luister naar mensen, dat ik Ja, want begrijp. kijk, dat is ook een belangrijk Precies. punt. Vinden wat bij je past en kijken hoe je het toepast in je leven. Want je hebt dan ook weer situaties waarbij je mensen hebt met kinderen die zeggen Yes. van ja, maar ik wil dit met mijn kind doen en ik wil dat mijn kind dit doet en dit doet en dit doet en dit doet en ik moet ook daar zijn voor mijn kind, want mijn kind kan het niet alleen doen. Dus ze gaan alles programmeren zodat ze alles met het kind doen en dan vergeten ze nog altijd zichzelf. Dat is mooi. Ik heb het gigantisch gezien. En ik heb het gezien bij al mijn zussen. Ze zijn fantastische moeders. En ze zijn allemaal veel ouder dan me. De jongste is 10 jaar ouder dan ik ben. Maar dan komt er een punt in het leven waar je zoveel hebt gegeven aan anderen. En al zijn het je eigen kinderen. Waar je zoveel hebt gegeven aan anderen. Waar jij empty bent. En then you get weird, you get angry, you get... Er is één ding dat jullie moeten vergeten. Never forget yourself. Dus het is... Je moet altijd ervoor zorgen dat jij als mens happy bent. En dan moet je weten wat je happy maakt. En go explore. Go explore. Ik heb pas een stuk gelezen, eigenlijk dat hierover gaat. Dan brengen ze het ook altijd terug naar het vliegtuig, waar die flight attendants Yes! save yourself en dan ga je naar je Yes, kind. weet je yes, wel. yes. Maar het is wel moeilijk. Ik kan me voorstellen, want kijk, ik heb geen kinderen. Maar ik weet wel dat als er iets bijvoorbeeld met mijn nichtje, als er iets met mijn nichtje gebeurde, zou ik ik zou exactly. springen. Ik zou iets proberen te doen om het te redden. En al zou het mijn leven kosten, ik zou het altijd doen. Maar zo iemand ben ik ook. Ik wil altijd helpen. En ergens heb ik ook moeten leren dat ik een beetje afstand moet nemen en niet te veel moet geven. Maar voor de ouders kan ik me voorstellen dat je met je kind, dat je nog altijd gaat denken van... Dan komen we hierop. De Bijbel en alle andere heilige boeken, Koran enzovoort. Ze hebben heel veel overeenkomsten. En één van ze is love others as you love yourself. Ja, So care for others as you care for yourself. ja, So the moment you get that out of balance, you have an issue. ja. En Iyanla, denk ik, of Oprah legde het heel mooi uit. You need to love, give, care from your overflow. Dat wil zeggen dat je gezond moet zijn. Je moet hier oké zijn. En om ervoor te zorgen dat je een ander kan helpen. Als ik op zo'n Surinaams gezegd malingri ben. En please cut that part out because people are gonna think that I'm taking... Oh. En dan bedoel ik het echt letterlijk. Ik bedoel van, als jij niet goed voor jezelf zorgt. Als je, for instance, men zegt,
drink 1,5 tot 2 liter water per dag. Om ervoor te zorgen dat je geen problemen krijgt met dehydration. Het is 25 november, we gaan allemaal naar de stad. Je hebt 24 november absoluut geen water gedronken. 23 nog minder. You did not take care of yourself. Maar je hebt wel ervoor gezorgd dat je kindjes hebben gedronken. Je hebt wel ervoor gezorgd dat je partner heeft gedronken. En jullie gaan lekkertjes wandelen. Dit is Palmenturn, gewoon onafhankelijkheidsplein, in de felle zon. Je kindje begint te klagen. Ja, het is warm, etc. Jij raakt duizelig. Maar je gaat ervoor zorgen dat, weet je, gaat je kindje wipen, weet je, waaien, lekker met de waaier zo. En jij bent duizelig. Jij gaat flauw vallen binnen 5, 4, 3 en je bent bang. Wat heeft jouw kind aan jou op dat ogenblik? Ja. Dus en dat is eigenlijk precies wat ik net doe. Maar het is ook mooi dat je dat zegt, want bij de EHBO heb je die EHBO-training, eerste hulptraining, krijg je dat ook. Want, ze zeggen ook van als jij niet kan helpen en als jij ook neervalt, wat gaat er gebeuren? En dan zijn jullie beiden op de grond en dan like, oké. Precies. So yeah. What creates happiness? Know what makes you happy. Do what makes you happy. Maar dan nog steeds mijn vraag. Dat is steeds mijn vraag. En je gaat weer lachen. What is a perfect life? Because there should be an answer, right? Like, we hebben al een tijdje gesproken over like happy zijn en dingen doen naar jou toe zijn. Wat zou dan de perfect life zijn? A perfect life? Is moeilijk, hè? Het is moeilijk. En tegelijkertijd kan ik zeggen dat even though there's nothing like perfect, but something close to perfect would be for me happiness and being content. Being happy and content where I am and still aspire to go further. Yeah. Motivated and yeah, everything. Precies. Ja. Maar dus, ja, dat is a perfect life. En eigenlijk wat ik dan erbij wil zeggen, ik denk dat er wel een perfect life is. To disagree with you. Maar het heeft dan weer te maken met be yourself, be your own person. En niet vergeten dat alles dat je om je heen ziet, dat dingen je altijd zullen beïnvloeden. Maar laat het altijd positief zijn. Laat het altijd een positieve invloed zijn op je leven. Als je iets hoort van iemand, bijvoorbeeld ik start mijn dag met mijn telefoon. Kijk, als het werkt voor jou, als het niet werkt voor jou, laat het gaan. Precies. Weet je? En zo doorgaan met je leven, experimenteren. Wat gaat deze stap met mij doen? Wat zorgt ervoor? Wat maakt dat ik dit wil doen? Yes. Like my perfect speech was cut off and I cannot re-record that or re-speak that. But the perfect thing about it is that we always are able to agree to disagree. That we always agree to disagree with each other. Dus, Rahil zegt, there is something like a perfect life. Yeah, and it is in the happiness. A perfect life is basically living your own life. Living how you want to live. En natuurlijk heeft het zijn grenzen, omdat je leeft in een society. De maatschappij gaat nog bepaalde dingen voor je bepalen enzovoorts. Maar in die setting kan je nog altijd jezelf moeten zijn. Of ga je nog altijd jezelf moeten zijn. En nog altijd jezelf moeten profileren tot wat het eigenlijk moet zijn. En niet bang moeten zijn om dingen mee te maken die voor pijn zullen zorgen. Net als wat ik heb gedaan vandaag. About that! We gaan daarover niet praten. Maar, but I'm proud of you. Kijk, ik heb bijvoorbeeld iets. Elk jaar start ik met wat wil ik nog bereiken. Okay. Ik ga, september is voor mij like the perfect month of the year. En niet alleen omdat ik jarig ben, maar het is gewoon the perfect month. And what are we drinking? Nothing for you. In die maand zet ik basically like wat heb ik dit jaar gedaan en wat heb ik allemaal bereikt en hoe ga ik verder met mijn leven. En dan kijk ik terug naar vanaf januari, vanaf vorig jaar september en dan ga ik verder. Dan ga ik analyseren van
wat heb ik allemaal daarmee bereikt? Oké, Rahel, wat nu? Wat gaan we verder doen? Hoe gaan we verder? En dan die stappen even gaan bepalen. En tussen september en december, dan heb je zo'n een tijd van hoe ga ik verder met mijn leven en wat ga ik doen in het volgend jaar. En elk jaar heb ik dan, ze noemen het New Year resolutions. En dan heb ik ook mijn resolutions van oké, ik wil dit bereiken. Maar dan is het natuurlijk altijd realistisch, omdat ik weet van bepaalde dingen ga ik nooit, of laat me niet zeggen nooit, maar ik denk dat ze nog altijd ver weg zijn voor me. Kijk, dit bijvoorbeeld had ik vorig jaar willen doen, vloggen, een podcast enzovoort. En het is nog altijd een drempel voor mij om voor de camera te zijn. Ondanks waar ik dan ook kom, iemand, tenminste één persoon me kent in Suriname. Like, ik schrik soms dat mensen me like, hey, hoe gaat het rijden? En like, ja, hij op TikTok. Maar weet je, het is... Dus ik kan je niet eens kwalijk nemen op dat gebied, hè? Because we actually had a big disagreement because you put me in front of the camera, even though I did it in the past, way back when. Yeah. I understand that feeling. Ja, maar voor mij is het is niet dat ik bang ben ervoor, maar het is nog altijd een soort van oncomfortabel gevoel om voor die camera te staan. En vooral hoe ik het zelf moet houden. Like, vorig jaar heb ik toen bijvoorbeeld gezegd, ik kan nog niet vloggen, dan ga ik selfies maken. Dus, that was amazing, you know. en ik had een selfie challenge en elke dag moest ik voor een maand lang elke dag een selfie maken. En weet je, en ik deed het echt. Ik hield mezelf aan die afspraak om elke dag een selfie te maken. En overal waar ik kwam, weet je, like, oh ja, ik moet een selfie maken, selfie. Weet je, like, en al waren ze niet de perfect selfies, want mensen klaagden van het is too in your face, dan moet je het zo houden, dan moet je het zo houden. Ik heb een selfie gemaakt, oké? I'm not interrupting, but how did that feel, that challenge? Dus in het begin was het nog altijd van confronterend, van ik ga selfie maken. Maar op een gegeven moment maakte ik die foto's en dan postte ik het direct. Weet je, die Facebook, ik ga gewoon camera post, weet je, dan is het daar. We're like, reactions. En dan kwamen die reacties en waren ze ook positief. En dan like, cool, let's do more. Weet je, dus, en zo ontwikkelde ik het en ben ik verder gegaan ermee. En dat was like the positive side of it. Elk jaar dan voor mijzelf een challenge doen en zeggen van wat ga ik nu doen. Kijk, bijvoorbeeld dit jaar heb ik gezegd van ik wil dit doen. En ik heb gezegd, whatever it takes, I will do it. En ik ga nu een nieuwe destination in waar ik nog niet echt weet hoe ik verder ga met mijn poëzie. I'm still dealing with that one. Dus, maar daarover ga ik later nog vertellen. Maar ik moet nog altijd dealen met wat komt er nu. En zeker ook omdat het bevorderend is voor mijn carrière als schrijver, was het voor mij van nee, ik moet het doen. En dat is dus dan die stappen. Dus ik denk dat als we analyseren van wat wil ik nog, wat kan ik nog bereiken, dat we echt wel iets kunnen bereiken in het leven en zeggen van this is my perfect life. And this is my perfect life. This is how I want to live and this is how I'm gonna be. Right? And this do you have the perfect life now? Yes, I live the perfect life. Ik zeg niet dat mijn leven perfect is. Ik zeg, ik leid mijn perfecte leven. Omdat ik een bepaalde manier heb van hoe zaken gedaan krijgen, hoe ik zaken gedaan krijg. Ik ken mijn goals, ik ken mijn kernwaarden, ik ken mijn waarden en mijn normen. Dus ik wist van, dit wil ik, dit ga ik doen en zo gaat het gebeuren. Ik weet van bepaalde dingen dat ik het nooit ga doen. Ik wil niet liegen. Het voelt heel erg pijnlijk aan als ik lieg. Dus ik doe het niet. En zo ga ik dus dan verder met mijn leven. So you don't call life perfect, but you live the perfect life you want to live. Yeah. And that's your answer. Yeah. Okay. We're gonna cut now because the camera is telling me the battery is low. Okay. Like my introverted battery.